Ik dit hier binnen Vrije Piraten weer op paard om een blomke te brengen bij mensen die het nodig binnen, volgens de mensen die hun opdoen hebben. In samenwerking met RTV en OF brengen we een blomkebedel. Mede mogelijk maken toch Yildiras, Bloemenboutique, Echte Bakkerij de Jong en ProWork in Dokkum en Zusterveen. We zullen even zien dat de familie Westra thuis is. Mijn vrouw had een vreemd ier gewoon, de vreselijke ziekte had ze gewoon. Operaties, ziekenhuisbezoeken. Hij is altijd mij was volgens de dochter en die zei van, dus hij de hem gewoon blomken verzinnen. Vandaar dat wij even zullen zien als ik thuis ben. Ik denk dat we die kamer in opmaken. Dus even zien als ze thuis binnen. Noem het treien. We zijn in de Westerijn. Ik zie de baan al jacht in ieder geval. Dus even zien dat ze daadwerkelijk thuis zijn. Er steekt geen auto voor de deur. Ben je bereid? Dat is bedrijvigheid. Goeie jongen. De Vrije Piraten en RTV en OF ben bij jou. En is jouw vrouw in staat om bij de deur te komen misschien? Als ze ben gelukkig thuis, dat is altijd een hele opluchting. Zien als ze verblijd ze kennen mij een mooi blomke en wat lekkers. Nou, goeiedag. Goeiedag. De Vrije Piraten en RTV en OF. Jouw mama er echt wel in bij komen, ja? Want het is eigenlijk voor jou te geren. Oh, het is van u te jaren. Wat dan? Wat is dit? Nou, maar je ziet, ik ga een mooi blomke voor jou. En dat wordt je onmeerderingen en hij heeft een idee waar het wezen kan. Nee. Ik jou me eerst toe. Alsjeblieft. Dankjewel. Zet ik nog een lekker nij in? En broek lekker? Nou, het is een prachtig boeket. Ja. Nou, Heb je een idee of wat je zei van waar het komen kan? Nou, ik kan je wel vertellen. Hè. Hij begreep me, je bent opgedoen door je dochter. En ik begreep dat je al een aparte hier voor jou. ja. Operaties en bezoeken, het ziekenhuis. En ze zei, hij doet altijd mee en corona helpt echt net mij om dit hele gebeuren goed te verwerken, om het zo maar te zeggen. Dus ze zei, je had hem verzinnen gewoon blomken. Ach, leer. Oh, nou wat mooi. Nou, dat dacht ik ook. En we zijn er maar wel mee werken, dan zullen wij zijn bij deze mensen del. Nou, ik ken het niet meer het erin van in het huis. Nou, en als klap op de vuurbal hebben we natuurlijk ook vernomen dat je 24 december ook nog 52 jaar getrouwd bent. Ja. Dus we zijn dus op zich een mooie afsluiter. Dus in dat alle geheel zijn we brengen een mooi blomkadel. En dan hopen we dat we dit rot hier toch een beetje in mooi afsluiten kunnen. Ja, en mooi nee hier. En mooi na hier.